dat Oekraïne het tweede woord is, dan kunnen we hiermee aan. Goedemiddag. Goeiedag. Bent u van de Oekraïne? Van de Oekraïne? Indirect, wij hebben familie daar. Ah! Mijn vrouw haar oma die komt uit Oekraïne vandaan, dus Oké. vandaar. U denkt natuurlijk van, wat heb ik nou op mijn fiets hangen? Wij zijn van de Limburgse televisie, van L1. Ja. En wij maken een programma waarbij we spontaan op dingen afgaan die ons opvallen. En dit viel op. Ja, Dat is uw steunbetuiging aan de Oekraïne, neem ik aan. onder andere, ja, klopt. Wat staat er? Slava Oekraïne, oftewel glorie aan Oekraïne. Kijk. Familie dus, in Oekraïne. Ja, van mijn vrouw de kant. Ja. En dat betekent, zijn ze nog daar? Zijn ze gevlucht? Ze zijn daar nog, maar ze zitten daar waar ze nu zitten, zitten ze veilig. En ze zijn dus wel thuis weggegaan. Naar een veiligere plek. Nou, ze zitten daar al regelmatig, zitten ze daar gewoon, bepaalde mensen wonen daar, bepaalde mensen zijn daar naartoe getrokken. Oké. En dat is uw... Dit is mijn vrouw, ja. Hallo! Vanwege de gedeelte van wat wij hier hebben opgehangen, staan ze hier voor de deur. Oh nee. Vanwege de vlag. Ik kan niet de meest interessante basis hebben, maar ik heb alleen aangegeven dat ze dus nu daar wel gewoon Oekraïne, de familie zit van ons. Dat ze er ook veilig zitten. Ja. En dat deels naar de andere familie is Ja. gegaan, deels zijn ze daar gebleven. Nee, al mijn familie zit daar. Betekent dat uw ouders? Mijn grootmoeder was Oekraïense. En heeft u wel contact met uw familie? Jawel. Ja? Klein momentje hoor. En we houden een beetje afstand. Corona? Ja. Dus vandaar houden we een beetje extra afstand momenteel. Oké, maar hoe gaat het dan qua gezondheid? Prima. Hoesten? Beetje griep? Ja, nou ja, goed, een beetje snotteren en voor mij een beetje een dichte, ja, zo'n kuch. Maar voor de rest valt het eigenlijk al mee. Oké. Wat krijgt u mee van de situatie daar? Ja, wat we meestal volgen op live blogs in het journaal. En ja, verder eigenlijk niet veel. Wat we meekrijgen vandaar. Eigenlijk Ja, maar alleen wat... ik vind dat niet fijn, die camera met zo. Maar wij zenden niets uit wat u niet wil. Oké. Maar wij zagen de vlag en wij maken een televisieprogramma voor de Limburgse televisie. Waarbij we... Ik zou hem mee naar binnen nemen, Niek. Want als je losspringt, is hij weg. De kat of de hond? Kat. Kat. Nee, het zijn altijd toevallige ontmoetingen. Wij rijden gewoon à l'improviste door de provincie, door Limburg. En als we iets zien waarvan wij denken van nou, daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten. Hallo! Hi. Dan proberen we met mensen in gesprek te gaan. En we knippen ook niet in de opnames. Dus we zenden dingen in zijn geheel uit, de gesprekken. Maar ik was gewoon benieuwd, omdat iedereen leeft mee met de Oekraïne. Wat daar gebeurt. De verschrikkelijke dingen die daar gebeuren, die we elke dag op televisie zien. Of via de radio horen. En daarom was ik gewoon benieuwd naar uw link met Oekraïne. Mijn familie, ja. Ja, Mijn oma is Oekraïense, dus... uw oma leeft nog. Nee. Nee, mijn tantes en ooms, neven, nichten, ja, dat zit er nog allemaal. Ja. Maar spreekt u Oekraïens? Bitter weinig. Bitter weinig. Bitter weinig, ik ben daar wel geweest en zo, maar nee. Dat was al heel lang geleden. Nee, maar ja, via Google vertaler en zo. En de meesten die spreken ook gewoon Engels, dus... Hoe ging dat nou toen de oorlog uitbrak? Had u dat aanzien komen? Ja, je volgt wel het nieuws en je ziet wel die omsingelingen, wel wat Poetin van plan is. En dan begint dat stresslevel hoger en hoger te komen.
En dan ga je allemaal opzoeken van oké, daar zitten ze, hoeveel kilometer is het? En dan ga je alles, ja, daar ben je dagen mee bezig. In welk deel van Oekraïne zit uw familie? Dnipropetrovsk. Dnieper. Ja, Dnipropetrovsk, Dnip- niet dat Dnipro. Ja, Ja, en de ik ken dat van de voetbalclub. nee, maar Maar is dat een want uw man, tenminste, bent u getrouwd? Ja, uw man ja. zei van, ze zitten daar relatief veilig. ze zitten eigenlijk, een nichtje, die woonde in Kiev. Die is met het, van het begin van de oorlog is ze dan naar Apostolovo gegaan, doordat ja, haar moeder en de rest van de familie allemaal zit. En daar is het nog veilig. En ja, gisteren ook nog contact gehad. Hoe gaat dat contact? Is dat bellen of facetimen of Nee, het is skypen? gewoon via Facebook. Gewoon, ja, of op de mobiel klappen, appen en zo. Ja. Bent u alles daar geweest? Ik, jazeker. Ja? Jazeker. Ja, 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 ja. vaak? Nee, niet vaak. Ik zou wel willen gaan, maar het is niet meer toegelaten, dus... Dus ja, wegens medische omstandigheden. Wat is het voor een land, Oekraïne? Goh. Hard werkende mensen zijn daar en ze zijn trots op hun land. De tijd, het is wel heel veel veranderd, want vroeger had ik dus wel een beeld van het is een armoedig land, zeker bij de boeren en zo. Want er waren ook allemaal zandwegetjes en zo, toiletten bestonden daar niet. Maar nu is het allemaal in een snel tempo ja, gemoderniseerd, dus ja. Ik vind het wel, ja, een heel ander beeld weer gekregen van Hinder. Ja, Komt u uit België? ja. Ja, maar dat is... Ja, daar wil ik alleen mee zeggen, je kunt het horen. En waar komt u vandaan? Ik kom uit het westen. Uit het westen. En hoe komt u dan in Ottersum terecht met z'n tweetjes? Ja, dat is in verband met een ex van mij waarmee ik hier ben gekomen in deze omgeving van Bergen. En daarna ben ik na de scheiding hierheen gegaan. Oké. Dus, ik zat eerst in Utrecht. U zat eerst in Utrecht? Ja. Oké. En hoe hebt u elkaar leren kennen dan? Ja, ook online eigenlijk. Online? Ja. Ja, nee, maar dat is ook helemaal geen schande, want dat gebeurt heel veel tegenwoordig. Maar goed dat het kan. Wat krijgt u mee vanuit de Oekraïne over hoe de mensen over hun president denken, over Zelensky? Is dat een volksheld geworden? Dat is het ook. Ja? Ja, die wordt op handen gedragen. Ja, het verhaal is ongelooflijk natuurlijk. Hè? Een filmacteur die uiteindelijk... ik moet steeds aan Ronald Reagan denken in Amerika. Een acteur die president wordt en uitgroeit, dat was in het geval van Ronald Reagan iets minder, maar tot een nationale held. Zo zien de Oekraïners hem ook allemaal? Ja, jazeker. Ja? Ja. En ik denk dat de gewone mens, en ja, gelijk dat je zegt dat Zelensky dus ja, acteur is en hij heeft een beter beeld van wat de mens nodig heeft dan al die hoge pieven op hun stoeltjes waar dat het draait om geld en macht. En ja, hij staat dichter bij het volk dan iemand die daar aan zo'n lange tafel had gaan zitten. Dus Ja. ja, sorry dat ik het zo moet zeggen. Ja. Heeft u enig begrip voor meneer Poetin? Nee. Nee. Snapt u het? Nee. Want alles draait om die machtspositie. Dat hij weer een Sovjet-Unie wil creëren. En ja, Oekraïne was deel van Rusland. En hij vermoordt zijn eigen volk. En wat hij doet met zijn eigen mensen in Rusland, het voorliegen en zo, nee. Dan ben je er niet voor het volk, vind ik. Hoe denken ze tot slot, dat bent u van ons af,
Hoe denkt u, afgaand op wat u meekrijgt uit Oekraïne, van uw familie, hoe denkt u dat dat gaat aflopen? Poeh, dat is zo moeilijk. Ze willen alle twee niet plooien. Ik weet het niet. Aan de ene kant heb ik er heel goed zicht op. Maar ik hoop dat die Oekraïners nooit opgeven. Want daarvoor hebben ze een paar jaar terug veel te veel voor gevochten, voor hun vrijheid. Dus nee, ik hoop echt niet dat ze gaan plooien. Nee, dat ze niet gaan toegeven. Maar ja, Poetin wil ook niet toegeven.